gezeik over vroeger. Nou, het enigste wat toen beter wordt, is dat ze hier in zo'n zalen gewoon lekker koosjes roken. Gaaf, man. Mensen die toen niet lachen, die hoezen tenminste nog. Maar voor een rest vroeger, daarom vind ik geschiedenis ook zo'n shitvak. Nee, zegt de leraar, het is heel belangrijk. Nou stel je eens voor dat Edison nooit de gloeilamp had uitgevonden. Ik zeg, ja, ik zeg, dat zouden we doen met een keers aan. Achter een computer. Leraren. Er is trouwens maar één toffe koele bij ons op school. Hè? En dat is de leraar van gym. Die lijkt trouwens sprekend, ja. Maar dan ook sprekend op de zanger van Simply Red. Nee, hij is niet roerend, maar simpel. Ja, zegt hij, ik heb een Scandinavische vriendin. Ik zeg Zweedse. Soms, zegt er, onder de armen. En moet je je voorstellen, daar zou nog eens een Rooms-katholieke school, hè. Dus 3 keer per week godsdienstles van zo'n geestelijk vromus. Dus geen predikant, maar een ledikant. Waardeloos figuur. Ik zeg, juf, ik zeg, weet je ook wat een pater is op een ei? Nee, zegt ze. Ik zeg, een broeder. Ik kan daar niet mee lachen, zegt ze. Nee, logisch niet. Die komt uit zo'n nonnenklooster, uit zo'n hunkerbunker. Zusters van het zedelijk lichaam. Nou, vorige week heeft hij zich de godsganselijke lessen onder dat habit zitten te kratsen. Ja, ze was non-actief. Ik zeg, juf, ik zeg, heeft u soms schaamluis? Wat een taalgebruik. Ik heb alleen een relatie met de Heer. Ik zeg,